Lieve kijkers, welkom bij Tonny's Vinyltip. Vanaf nu te zien op TV 11. Maar wat is Tonny's Vinyltip? Tonny's Vinyltip is een programma over platen, door platen en met platen. En platen, dan heb ik het over het zwarte goud, de nieuwe bitcoin. Ouderwetse platen die er nog in dozen op een zolder op staan. Iedere aflevering nodig ik in een gast uit, daar zit hij naast mij, daar neemt 5 of 6 platen met en dan vertelt hij het over. Maar dat hoeft niet alleen over de muziek of over de band te gaan, het kan ook over de hoes gaan. Kijk bijvoorbeeld de artwork van de hoes. Het kan over het label gaan. Sommige lui die sparen alleen maar van een bepaald platenlabel. Het kan over van alles gaan, maar de plaat is het middelpunt in Tonny's Vinyltip. Daar gaat het om. Het draait om de plaat. Ik wens je veel kijkplezier. Misschien heb je er zelf ook zo gehad van ik wil in dit programma zijn. Ik heb het te vertellen. Ik heb platen. Schik dan even een mail. En anders weten ze bij TV 11 vooral hoe ze me goed moeten halen. Veel kijkplezier bij Tonny's Vinyltip.